In de Haniahof in Ljouwert wen het de oudste wengroep van Nederland. Ze zitten al 24 jaar in het oude monumentale gebouw. Er is al een tijd sprake van het feit dat we er misschien ooit een keer uit zouden moeten. Maar elke keer is dat dan, er is toch geen geld, want ze zijn net bezig met allemaal grote projecten. Dus we kunnen hier nog wel minstens 25 jaar blijven zitten. Maar het klinkt nou alsof het opeens heel erg dichtbij komt. Ik wil hier graag blijven wonen. Ik vind het een hele prettige plaats. We zitten in de binnenstad. En ik denk dat voor een deel het gebouw ook zorgt voor de fijne manier waarop wij wonen als woongroep. Ik bij de 30 kunstenaars die hier haar werkplek haar is het Nijs hut omkwam. Ja, de sfeer op zich, dat je machinaal een kunst zit te maken zien, dat is echt wel inspirerend. En het werkt. En hier in de binnenstad, zo'n mooi oud gebouw, dat is, ja, ik vind het helemaal perfect. Maar het zou ik heel spietig vinden inderdaad, dat het je weggaat. Stel dit zo helemaal voortgaan, de Haniahof, maar de kunstenaars denken dat ze wel een beetje een signaal aan jou van dat ze net echt helemaal terug hebben van wat hier gebeurt. En ja, ik zou juist liever zien dat ze het zo versterken wat hier gebeurt. Dus grotere expositieruimte erbij. Dat Friesland ook meer op een kaart gaat komen voor in de kunstwereld. Want dat is nou net echt het geval. De kunstenaars en de bewoners van de Haniahof willen maar de gemeente in peteer om haar een plakje te behouden in het vernijde harmoniekwartier.